Ik vond de opening echt fantastisch. En natuurlijk, allereerst omdat dat feest, dat heb ik nog nooit gezien. Wat daar allemaal gebeurt in die 2 uur tijd met duizenden mensen die door het stadion heen rennen. Allemaal effecten, dat is ongelooflijk. Dat heb ik nooit meegemaakt. Maar wat ik ook zo leuk vond, het was niet zozeer dat bombastische. China was heel stevig, heel duur. Daar kan Engeland nooit overheen. Maar hier heeft men het net gedaan wat bescheidener. Veel meer uitgaan van de eigen kracht van Engeland en af en toe ook met een knipoog naar zichzelf. Het was een afwisseling van muziek, van tal van visuele aspecten en af en toe een grap en een grol van een Rowan Atkinson, Mr. Bean erdoorheen. Ik vond het echt heel geestig. Ja, en als je dan een koningin ziet, na 60 jaar koningin, die ineens meespeelt aan zo'n filmpje. Ik vond het gewoon echt geestig. Het was wat mij betreft Engeland op zijn best, omdat men heel dicht bij zichzelf bleef. Moeten wij in Nederland en Limburg dus ook doen. Laten we geen hele gekke dingen gaan doen. Laten we voortbouwen op die kracht die we al hebben. En die kracht is bij ons heel erg groot. Jij was in het stadion. Lijkt me een onvergetelijke gebeurtenis. Ik heb me helemaal schor geschreeuwd. Ik was in het stadion en het is echt fantastisch om dat mee te mogen maken. Het is echt een belevenis die ik nooit meer vergeet.